bijna helemaal open. Of helemaal, ik weet het niet. Iedereen is zo. Wat zoek je? Cilinder 1. Ja. Ik ben aan het kijken als die motor uit elkaar is geweest, hoe de nokkas weer terug moet. Dus ik kijk waar die nou op staat. Dus ik hoop dat ze hem in Engeland goed erin hebben gezet. Ik wil de centerlijn, precies het diepste punt of het hoogste punt van de nokkas weten, waar dat is ten opzichte van het bovenste dode punt. Van de inlaat had ik al. Oh, dat is geheim. Geen geheimen. Weg nog. Even kijken. Moet even. Kijk naar die wijzer. Zie je die wijzer? Ja. Dus nou gaat hij open, open, open. Wee. Dieper gaat hij niet en dan gaat hij weer dicht. Dus ik moet een punt hiervoor hebben, zo. Pak de 50, zo. Daar. Als je daar op 50 staat. Ja. En nu? Nu kijk ik waar mijn zuiger staat. Mijn zuiger staat nu op. Ik even tellen hoor. En dan moet ik de motor doordraaien. Tot hij weer op 50 staat. Ja? Oh, nou, mooi. Precies op 90. En nou? En nou, dus het diepste punt zit daar precies tussenin, tussen die twee. Even hoofdrekenen, Sam. Daar het gemiddelde van. $116 voor bovenste dode punt. Zou dat kunnen? Dat weet ik niet. Het zegt me eigenlijk ook niks hoor. Wat ga je doen? We gaan het patroon voor de startmotor erop halen. Om te tekenen. Om te tekenen. Nou, met dan de afweerscheet. Hij is eraf. Wat? Nou, moet dit er ook af? Ja. Alles moet er uiteindelijk af, maar nu eerst dit. Dit ding. Oh, hier. Lekker extra maand dan 65. Zo. Voor een M6. Ik ben aan het opschrijven wat er allemaal in zit. Niks meer, denk ik. Sproeiermaten. Oh. Ja, ook een 66. De andere kant is anders, hè? Dit ziet er wel kaal uit hier. Moet er heel voor, hè? Nou, dat weet ik nog niet. Martijn Nee, weet nee. ook nog niet. Niet die grill die daar die Die ik is had. heel mooi, maar... Deze ook 66. Wel weer uniek. In Kun je Nederland. die daar lezen? Staat toevallig goed. Deze 66, ja. Oké, goeie. Welke? Ja, 66. Dan zou ik hier maar rijden. Pak je dat? Ja, en wat gaan we doen vandaag?
Kijken of de batterijen zijn opgeladen. Niet. Oh. Wat heb je daar? Een busbox. Is dit een busbox? En wat doet een Dat is een busbox? static timer en continuity tester. Oh. Ik hoop dat je dat... En dan moet hij dadelijk gaan buzzen. 1, 2, 3, 4. Nu niet. Kut geluid. Ik weet niet of ik de noodstop. Hij is een beetje verroest. Wat een fijn geluid. Hij heeft ook 10 jaar stilgelegen of... Nee, langer, 14 jaar. Hij werkt nog. Haha. Toch niet alles verkocht. Hè? Oké. Klein. Hadden we hier een elastiek? Ik heb hier vorige week een elastiek aan. Dat weet ik niet. Oh, dat was met de boerovertrek zeker. Als de boeren overtrekt, was je toch niet hier. Een postelastiek of iets. Ik heb een haarelastiek. Werkt Wil dat? jij draaien even? Dat kan ook. Want... Of hou die sleutel maar even tegen zo. Niet te hard. Wat voor punt ben je aan het zoeken? Wanneer die vonkt. Ja. Hij vonkt bij. Hier vonkt hij. Hier. Tien, 20, 30, 35, 36. Ja, die hoef je niet veel. Dat hij het niet doet. Ja. Maar laten alles zien. Ook dat de batterijen niet goed opgeladen zijn. Batterijen zitten niet helemaal vol. Nou, Het zijn oude batterijen. Het zijn dezelfde batterijen als van... als hij er 14 jaar geleden in zat. Ja, die zit er nog in. Misschien ligt het daar aan. Zou dat kunnen? Hoe ga je van dit naar dit? Dat is eigenlijk wat je nu aan het doen bent, toch? Ja. Wat? Zeg maar gewoon ja. Ja. Dus. Dit is één ding. Dit is één plaat, die wordt gewoon gezet. Oké. Hier wordt die gezet. En dit moet lossen. Dit. En die lijn. Want Zo kan hij hier niet zit ook buigen. een hoekje in. Ja. Ja, is goed. Dus. Er kan een 5 punts in, maar kan ook een 6 punts in. Ik heb begrepen dat die van hier, hoe zat het nou? 6 punts die moet terug of zoiets, nee? Wat? 5 punts moet zo schuin naar voren. Ja. 6 punts die moet terug. Ja, die moet of recht of een beetje schuin naar beneden. Oké. Dus die moet door de gaten en dan moet die... daar moet iets achter zitten op die hoogte. Dit. Zo. Nou, een buisje moet daar zitten op die hoogte. Ja. Want anders ga je aan je stoel liggen trekken. Dat mag niet. Als iemand de tekening wil kopen. Goedkoper als een kurkie sheet. Binnenkort te downloaden op de website. En waar ga Dit je is hem een laten maken? Johnny, een Johnny sheet. Een Johnny sheet. Waar wordt de Johnny sheet gemaakt? Waar? Op het werk. Renders metaal. 2 mm alu. Die lijkt wel verdacht op onze stoel dadelijk hoor. Oh, wat handig. Oh, oeps, niet kijken. Wat? Grapje, we laten alles zien.
Dit is jouw inspiratie zo te zien.